Piet. Eens kijken in een boek van Sint Maarten. Ivo. De Kroos. Nee, ja. En Louis? De Kroos. Had je niet komen? Louis, kom! Kom maar naar Sint Maarten hoor. Kom. Kom, Louis. Kom maar weer broertje. Zag je goed? Zag je zo dan? Wat gebeurt die jongen, hè? Ja, hè? En die flinke bast op zo, hè? Dat is flink van dit te doen, hè? Dat is harder, hè? Dat is harder van je doen, hè? Ja? Ja, dat je wat dat ziet, die boel, hè? Dat gezin hebt, de eerste tik wel van je hè? Als je daar een keer naar waren, gezet waren, hè? Altijd goed luisteren, hè? Thuis, op school, hè? Als je dat 20% maar, hè? Zeg maar. Je schrijft ook, je schrijft mooi, hè? Mooie schrijftaal, hè? Mooi verzorgd. Ja, al die woordjes al, hè? En ja, dat is het eerste hier, hè? Het eerste hier, ja, gewoon klaar. Ja. En je gaat rekenen ook? Ja. Tel maar eens, zeg maar. 1. Ga je al verder? 1, Ja. 2, Ja. 3. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, Zeg, Piet. 13, 14, 15, 16, Nee, 17, dat is goed. 20. Goed zeg, hè? Wat springt je, Piet? Al eens kijken wat dat Piet mee heeft. Kijk, broertje is dat. Kom, Louis. Kom maar weer broertje, Louis. Kom. Kom maar weer broertje, kom. Dag Sint, dag Piet. Ja. Knap, Louis. Kijk eens hier. Oh, Louis heeft het gedaan. Ja. Moet je dat doen? Wie is altijd blij, hè? Ja, dat is mooi aan de hand. Ja, broertje. Dat gaat niet van mij. Ja, flink, hè? Dat is maar 3 meter, hoor. Dat is wel Weet je wat dan broertje niet te kunnen doen? Ja, dat kan maar nog even. Louis, ik dacht nog wel eens erop staan en iets houden. Ze blijven dan kort. Maar als Louisje maar een platje had, moet hij een platje blijven. Dat is wel lang. Zeg Louisje, als je dat doen moest, zeg maar. Het is nog een kleine jongen. En Louisje moet heel veel slapen, hè. Als je dat bloemen dan zit maar, papa, dan gaat hij in orde komen, dat dan maar op. Als Louis naar het bedje gaat, moet hij mooi in zijn bedje blijven. Zie je hoe hij kijkt, Louisje, dat hij dat toe moet zetten. Je moet nog te veel slapen, hè. En jij ook, hè. Als we naar school gaan en al die sommetjes, hè. Je moet dan gewoon wakker zijn, hè. Je moet veel kunnen slapen, hè. Ga je daarop letten voor broertje ook, hè. Piet, we gaan eens kijken, hè. Maar dat gaat in orde komen, hoor, voor Louis en Thibaut, hè. Voor Thibaut, voor Thibaut al, hè. Heel goedje, lekker goed. Ik weet het, en voor broertje ook, hè. Wat is dat? Wat is dat, Thibaut? Weer, hè. Ja, en Louis gaat ook eens kijken in zijn pak, hè. Oei, wat is dat, Louis? Oh, Thibaut. En dat? Doe je ook? Wil je graag met dat autootje? En Louis? Ja? Jullie twee zien. Kan die lawaai zijn, hè, Thijs? Hé? Alle paard. Ja, het paard. Lekker is goed, hè? Zeg, Thibaut. Zeg, Thibaut, heb je op school al een liedje geleerd van Sint Maarten? Dat is een heel moeilijk liedje. Heel mooi. Ga je het toch een keer proberen van Sint Maarten en Zwarte Piet? Ga je het niet proberen? En een versje ook? Nee. Weet je het niet meer? Of probeer een keer. Pak maar een keer halen, pak maar een keer halen. Nee? Het is wel heel grappig. Oh, en kwam de zomer uit
breng je weer aan. Hij drukt Zie je wat dat op ik kan, het hè? knopje en vliegt naar de maan. De maan was te lang, toen viel hij in bad. Het bad was te heet, toen liep hij in het scheet. Het scheet was te luid, toen hing het al aan. Het alarm was te luid en het liedje is uit. Dat is nu een nieuwe versie, hè, Piet? Hè? Dat hebben we nog niet gehoord, hè? Hè? Die woord, dat gaat zullen we gewoon onthouden, hoor. Die nieuwe versie, hè? Gaan we nog een foto maken? Hè? Ja. Pak je voor, Louis. Kom je bij Sint Maarten en Zwarte Piet? Wie komt er bij de cent? Hè? Kijk, ga jij bij Zwarte Piet en Louis gaat komen bij de Waar cent. die staat. Kijk, kijk. Dichtbij. Zo, mooi op de cent. Langs de vloer. Kijk, zo. Kijk, Wachten. kijk maar Papa mooi. kan er niet op, hè? Knie maar een beetje. Ja, zo. Kijk eens daar. Mooi op de foto. Ja. In orde? Wel, wel. Goed. Hè? Maak je een mooie hand nu voor? Hè? Een mooie hand. Hè? Die boer. Allee, tot ziens. Hè? Dag zijn, Allee. dag Piet. Goeiedag, hè? Dankjewel. Een hand aan toon hoor, dat liedje. Hè, die boer? Ga je vast doen?